Het was druk in het centrum van Venray afgelopen zondagmiddag. Buiten dat het Koopzondag was, werd er op het Henseniusplein aandacht besteed aan de Werelddag. Afgelopen zondag werd in Venray voor de 12e keer de Werelddag georganiseerd. Het mondiaal platform bundelt 17 Venrayse organisaties die zich bezighouden met de derde wereld en of de vrede en veiligheid. Het thema van dit jaar is dromen durven doen. De bezoekers konden genieten van muziek, informatie en presentaties over gebieden in Afrika, Azië en Zuid-Amerika. Het is ook inderdaad om dus de burgers van Venray, de bezoekers die hier komen, om het bewustzijn te vergroten dat Nederland de grenzen nog verder zijn. Om het een beetje een verdere blik dan alleen Venray en Nederland. Na 12 jaar zou je zeggen dat de mensen het nu al weten? Dat zou je inderdaad denken. En daar houden wij dus ook deze dagen voor, dat ze het blijven onthouden. En je komt ook heel veel nieuwe gezichten tegen. En daarnaast is het ook belangrijk dat je dingen herhaalt. Zodat de mensen elke keer opnieuw geïnformeerd raken van wat zijn de vorderingen. Want sommige mensen volgen een aantal van onze projecten. En ook dat je laat zien van wat is er eigenlijk allemaal aan de hand en waar zetten we ons allemaal voor in. Dromen durven doen is dit jaar het thema. Hiervoor stond er centraal op het plein als blikvanger de droomboom. Onder die boom laten wij de kinderen en jongeren hun dromen of tekenen of schrijven of allebei. En zo komt deze mooie droomboom tot bloei. Zoals hopelijk ook de wensen en ideeën van mensen in het algemeen. Is het denken over ontwikkeling zo veranderd door de situatie in de wereld? Bijvoorbeeld de oorlog in Syrië of Irak? Dat zou je misschien wel verwachten. En als u hier rondom u heen kijkt, dan ziet u voldoende belangstelling van de mensen. Dus ik ben ervan overtuigd. En dat weet ik ook omdat ik met mensen spreek. Dat ze zeggen van nou ja, we vinden het wel eens moeilijk om een duidelijk beeld te krijgen. Wat is er nou gaande? Ja, er is veel aan de hand, maar ook heel veel positieve dingen. En dat laten deze 13 activiteiten zien. Voor de bezoekers was er veel informatie te vinden in diverse kraampjes. Iedereen had een eigen reden om naar de Werelddag te komen. We kwamen eigenlijk alleen met de kinderen even kijken. En terwijl de henna van de kinderen droogt, ben ik eigenlijk ook maar gaan tekenen. Ik vind het geweldig. Ik doe hier al 5 jaar aan mee en het wordt ieder jaar alleen maar steeds mooier en steeds prachtiger. Het is nodig voor de derde wereldlanden. Hè. Die mensen die leven in armoede en die hebben niks. Hè. Hoe vindt u dat het met de wereld gaat? Ja, ik vind het een hele moeilijke vraag. Het is heel makkelijk om te zeggen dat het heel slecht gaat met alles wat je nu op televisie hoort. Maar ik denk dat er ook wel heel veel mooie dingen zijn en dat vanmiddag dat één van die dingen is. Nou, het kan nog stukken beter. Wij zijn allemaal idealisten en wij zeggen ieder mens, ieder kind die je iets kunt geven, mogelijkheden, kansen, is er weer eentje. En natuurlijk zou het mooi zijn als de hele wereld er over een paar jaar zo uit zou zien. Overal oorlog en de mensen verstaan elkaar niet meer. Er is niemand toen wij vroeger kinderen waren. Hoorde je dat allemaal niet? Was het heel anders. Om steeds maar oorlog te blijven voeren, te blijven vechten, lossen we denk ik op de lange termijn niet echt veel mee op. Het was feest bij Sportinstituut Rudy Verhagen afgelopen zaterdag. De 4 G-judoka's die mee hadden gedaan aan de Special Olympics en allemaal thuis kwamen met een medaille, werden gehuldigd. Van de 8 Nederlandse judoka's die mee mochten naar de Special Olympics European Games, waren er 4 afkomstig van de sportschool van Rudy Verhagen. En die kwamen ook nog eens allemaal thuis met een medaille. 2 gouden en 2 zilveren medailles. Reden voor Rudy Verhagen om een speciale huldiging te organiseren. Een primeur, want dat had de judo-leraar nog niet eerder in zijn sportschool gedaan. Nee, ik heb het nog nooit gedaan. Eigenlijk misschien wel een beetje schandalig dat ik het nooit gedaan heb. Hè. Maar nu kwam er zoveel, en vanwege die emoties die er toen op het toernooi kwamen, dacht van, hier moet ik iets mee doen. We moeten nou eens een keer misschien ook nog serieuzer worden. En 4 in de finale hebben staan op een Europees kampioenschap. Ja, dan moet je dat gewoon gaan vieren. De Special Olympics European Games vonden van 13 tot en met 20 september plaats in België. Er deden enorm veel sporters uit allerlei landen mee. Een groot en goed opgezet evenement. Super. De hele entourage eromheen was heel mooi georganiseerd. Er deden gewoon 2000 sporters mee uit heel Europa. Het judo-onderdeel deed zelfs 27 landen mee. Want het is niet alleen Europa, het was Eurasia Games. Kazachstan deed mee, Armenië, Rusland, dus het was heel breed.
En hoe vonden de sporters het zelf? Sporters waren zenuwachtig, kei zenuwachtig. Totdat ze klaar waren en ja, daarom denk ik ook die emotie extra gekomen. De vlies om hun nek en zeggen, oh, Rudy, kei bedankt dat ik dit mee heb mogen maken. Dus ja, dan zie je gewoon dat ze heel blij zijn. Bijzonder zaterdag was de aanwezigheid van de burgemeester van Venray en de loco-burgemeester van Horst. Zij waren beide zeer trots op de talenten uit hun gemeente. De judoka's stonden te glunderen en luisterden naar de verhalen die Rudy over de wedstrijd vertelde. Rob de Bakker uit Venray had zilver gewonnen. Na een behoorlijk heftige finale. Want door een verkeerde beweging kwam hij totaal verkeerd terecht. Ik ben verkeerd gevallen en daardoor was mijn knie uit te komen en moest ik naar het ziekenhuis. Wat gebeurde er dan? Ik wou de worp tegenhouden en toen viel ik naar achter, sloeg mijn been dubbel, knie uit te komen en toen naar het ziekenhuis. Hoe gaat het nou met je? Het gaat langzaamaan beter. Ik merk al vooruitgang. Ja. Michael van der Malen had op de Spelen in zijn klasse goud gewonnen. Zijn finale wedstrijd werd vooral gekenmerkt door de korte duur. De hele wedstrijd duurde 35 seconden. Van begin tot eind. En het was snel een mooi worp. Hoe heb je je tegenstander zo snel uitgeschakeld? Met spierballenworp. En hoe vond jij het hele toernooi in Antwerpen? Ja, geweldig. Een heel groot feest. Maar even goed judoën. En voor de rest, we steunen elkaar allemaal. Wat was nou het allerleukste aan die hele ervaring? Ja, de titel zegt heel veel. Maar het is gewoon, omdat je heel lang weg bent, dat is een ervaring apart voor de judo. Meestal is het maar een weekend. Dat je toch wel de kans krijgt om zoiets mee te maken. Ja. Gisteren ging in Nederland de Kinderboekenweek al officieel van start. Maar vandaag werd op basisschool De Keg het startschot gegeven voor de 60ste Kinderboekenweek met het thema Feest. De Kinderboekenweek werd dan ook feestelijk begonnen. Met de knal van een ballon opende Ellie Jacobs van Biblionu de week in het bijzijn van alle kinderen van De Keg. Bijzonder was de aanwezigheid van 4 kinderboekenschrijvers. Zij kwamen langs om de leerlingen een speciale les te geven. Tijdens de Kinderboekenweek staat het belang van lezen in heel Nederland centraal. Want ondanks dat het lezen in de jaren wel is veranderd, wordt het belang door iedereen nog steeds ingezien. Ik denk dat als je naar leesminuten kijkt, dan wordt er minder gelezen dan vroeger. Maar omdat kinderen inderdaad ook andere hobby's hebben en afgeleid worden door andere zaken. Maar de leestraditie, het dagelijks lezen, dat is wel nog steeds belangrijk, wordt nog steeds belangrijk gevonden. Tijdens de ochtend werden de kinderboekenschrijvers gevraagd wat hun lievelingsboek van vroeger was. Want duidelijk is dat bepaalde boeken wel favoriet zijn bij kinderen. De populaire boeken zijn vooral de boeken met plaatjes van Geronimo Stilton en Tom Groot. Plaatjes en tekst die elkaar afwisselen, waardoor lezen ineens een stuk grappiger wordt. Een stuk minder, saai mag je niet zeggen, want boeken lezen is nooit saai. Maar ook voor kinderen die wat moeten doorzetten, vinden dit een heel leuke manier om ermee te beginnen, zeg maar. De bovenbouw kreeg vanochtend les van de kinderboekenschrijvers. En zo leerden ze op een interactieve manier nog meer over lezen en het leven van een schrijver. Zo mochten de kinderen ballongedichten maken bij de kinderboekenschrijfster Wieke van Oort. En vertelde de Belgische kinderboekenschrijver Stefan Bonen hoe hij, om zich in te leven in een hoofdpersonage, zichzelf had laten aanspoelen. De kinderen luisterden aandachtig. En ook in de onderbouw en middenbouw wordt veel aandacht aan lezen gegeven deze week. Zo ook in groep 5, waardoor een leesgrage juffrouw ook de leerlingen behoorlijk wat blijken te lezen. Lees jij wel eens? Ja, maar ik vind heel veel boeken eigenlijk heel leuk. Heel veel boeken heel leuk. En wat voor boeken dan? Dikke, dunne stripboeken van Suske en Wiske. Die lees ik ook. Geronimo Stilton, Dolfje Weerwolfje, Fuchsia, Donald Duck, Suske en Wiske, van alles eigenlijk. Dikke boeken, stripboeken, dat vooral.
Stripboeken. Wat vind je zo leuk aan stripboeken? Nou, zo Donald Duck, dat is altijd grappig en zo. Dus. Wat vind jij leuk aan lezen? Ja, heel veel. Ik weet eigenlijk niet hoe ik het moet zeggen. Want heel veel dingen. Ja, ik zit vaak in het boek, zeg maar. Dus dat is wel leuk. Ik hou ook heel veel van informatieve boeken, want dan leer je wat van. En gewone boeken, dan zit ik er echt helemaal in. En wat is dan je lievelingsboek? Mijn lievelingsboek is, waar ik het laatst in begonnen ben, denk ik, de Kinderkaravan. Donald Duck. Fantasia. Waar gaat dat over, Fantasia? Nou, over Geronimo Stilton en die moeten allemaal reizen om de veekoningin te redden. De kinderboekenschrijvers doen deze week ook nog een aantal andere scholen in de gemeente aan. De kinderboekenweek loopt nog tot 12 oktober. Op de grootste consumenten- en bedrijvenbeurs in Nederland, de Hilto, is dit jaar een aparte Venrayse afdeling. Tijdens de officiële opening sprak burgemeester Van Rooij uit Horst over de regionale moestuin en dat samenwerken het nieuwe ondernemen is. En in die zin hebben wij hier in de regio geweldige kansen liggen. Ook burgemeester Hans Gillissen sprak met trots over de positieve samenwerking tussen de diverse gemeenten in deze regio. Eigenlijk ben ik jaloers, maar wel met de juiste insteek. Het is een stukje afgunst, maar met een hele sportieve ondertoon. Want wat hier gebeurt, beste mensen, dat is iets dat de hele regio eigenlijk aangaat. We hebben hier te maken met een stukje zelfbewustzijn van een regio die zich, en ik noem het woord dan toch maar heel even, na de Floriade of tijdens de Floriade al, toch heeft laten zien wat het in zijn mars heeft. Daar gaan we. Na de officiële opening van de Hilto werd door de burgemeester het Venray Bloeitpaviljoen geopend in bijzijn van de nieuwe Venrayse mascotte. Gezondheid en een toast op Venray als bijengemeente. Proficiat met dit prachtige paviljoen. Een leuk idee groeide in 1,5 jaar uit tot een groot evenement. Ja, dat klopt. Ik heb André leren kennen op een andere beurs in Venray en wij vonden het zo plezierig samenwerken dat we zeiden dat gunnen we iedere andere ondernemer ook. En het zou leuk zijn op de Hilto, zeker in deze tijden, om samen te werken met andere Venrayse ondernemers. Het Venray Bloeitpaviljoen omvat 1200 vierkante meter vloer met 36 Venrayse deelnemers. Maya Katerman en André Tonen, de organisatoren, zijn tevreden met het resultaat. Ja, zeker tevreden. Kijk, het allereerste idee was, het hele kleine idee was, we zaten op beurs, wat Maya al zei, we moeten iets met de Hilto gaan doen in een soort van thema. Trouwen, iets te vieren. Huwelijksreizen, trouwringen. Alleen ja, vrij snel is dat idee ontspoord in positieve zin. Want ja, er kwamen van alle kanten enthousiaste reacties op onze oproep van hey, we willen er meer mensen meedoen. Dus al vrij snel is het nu geworden wat het is. Ja, trots, ja zeker. Het thema hebben we ook gedaan. Dus met een aantal ondernemers van die 36 of 39 moet ik eigenlijk zeggen, die hier staan, hebben we met 13 nog een thema uitgewerkt. Dus iets te vieren hebben we samen aanbiedingen verzonnen die passen bij dat thema. Dus naast de Hilto, het paviljoen, hebben we deze actie ook nog gedaan. De Venrayse deelnemers, waaronder ook jonge ondernemers, hebben meegedaan aan dit initiatief. Nou, ze hebben mij gevraagd en toen dacht ik, dat is eigenlijk wel goed omdat we pas sinds 21 februari open zijn. Dan hebben we in één keer veel naamsbekendheid en het leek me gewoon wel leuk om een keer op de Hilto te staan. De deelnemers staan in de startblokken om iedereen welkom te heten tijdens deze beurs. Ik verwacht heel veel mensen, tenminste dat beloven ze, heel veel mensen. Dus ik hoop heel veel mensen die langs de stand komen en wat dingen proeven. De komende 14e Hilto krijgt een speciaal tentje. We hebben net bij de officiële opening te horen gekregen dat in verband met het jubileum van de Harmonie in Horst en de 50 jaar Hilto besloten is om het over 3 jaar in plaats van over 4 jaar te organiseren. Dus al die ondernemers in Venray die spijt hebben dat ze nou niet meedoen, kunnen zich nu al aanmelden. Inwoners van Venray en omstreken zijn natuurlijk van harte welkom op deze zeer uitgebreide beurs en natuurlijk op het Venrayse gedeelte. Allereerst komen we onze primeur bekijken, want ik had al eerder in de media aangegeven dat naast de primeur van überhaupt een Venray paviljoen, een Venray Bloeit paviljoen,
hebben we een primeur en dat is dat ons dak niet doorlicht doorlatend dak. Dat is geen primeur, maar wel dat we de hele Hilto verlichten met kleuren. Pak de fiets zou ik zeggen en fiets het trajectje door Leunen, Kasterij en u bent zo in Horst. Ga bij het kasteel linksaf en u komt op de Hilto terecht en daar is het volop genieten. Want het valt mij op dat er heel veel deelnemers zijn. Dus er is denk ik wel voor ieder elk wat wils. Ja. Deze 13e Hilto in Horst is te bezoeken tot en met woensdag 8 oktober. Voor meer informatie kunt u kijken op de website www.hilto.nl.